In memoriam, Jozef Brodsky, 1940-1996. En van waaruit moet het nu verder, Jozef Brodsky? Dichten zonder te denken, te zien. Mat u af, kruis, jubel, voor het ochtend wordt. Doodnormaal, vlinderslag, langzaam, breed uit. Leren liefhebben, zinderen in kwabben, die niet denken, niet denken. Zachte kleurenfontein in het grenzeloos zwarte kille, onbestaanbare dwergpapegaaien of origamivogels, ja, dansende woorden, dat ben ik, in een gietvorm zijn, niet te denken, branden, te star voor onze woorden, wees inktvis op het droge en verlaat mijn heelal. Het lukt, brood op de plank zou in een ijzeren hersenpan versmelten kunnen, als vuur in een donker oerwoud. Lichten op, sidderen, rillen, in het voetspoor van miljarden zielen openbarsten, angstloos, kwetsbaar, schouder ophalend, bijten, grootvader zeggen, maar ik luister naar niemand, kanarisch, misschien, aap, leeuw, omvallen, olifant, kreet, van de overzijde, droompudding zijn, op smaak gemaakt met warme bessensap en dromen van slagroom, dromen als vloeistof woorden, rammen. Rammelen als spijkers in uw paden gespierd. Hun benen rennen vooruit. De vlammen werpen de kometen, razendsnel, onnaspeurbaar, oneindig mysterieus. Moed van schijnbare dwaasheid. Klim op, klim af. Richt u op het bittere duel. En garde, psychedelische troepen. Meute termieten, zaagselkoppen. Valse richtingaanwijzers. Strompelbazen, karakterloze drildemonen. Duik op, tijd terug. Kweken nieuwe tentakels, schermen met de kinderen van verjaardagscadeaus, afkloppen op het trieste papier, dan zelf anders, maar stom blijft. Dank u voor de ellende, het spettert, flikkert op bootjes van bladeren, in een wind van boven, strijdbare nacht in vochtig van mist, donker door het ontbreken van de zon, jaag als een krankzinnige, zoek die lichtbol, kosmos. Worden, verban u zelf niet naar het kamp van zelfdoding, maar sla uw vleugels uit met degens voor de paden, voor de koets van de vergetelheid, de woorden verbrokkelen, worden krijt, afkloppen die zaak, en ga door, smijt verfklodders, knalt waar zij u breken, belagen, verzet uw adem in de zuurstof voor de vrije ziel, het eeuwige, nu, span, strakke bips op het kleed, op het bos, bries mee, klim in het extasebid van de onzekere verlangens, ruimte zijn en niets weten, in godsnaam niets weten, en dichten, dichten, als collectieve bodylifters, onzinnige zandlopers, lazer op, en garde. Nastreven. Voor Gerard Reven. Kijk, over die wilde haren spreken, praten we niet meer. Daar zat duidelijk een steekje aan los. En gekte gooit men liever in de doofpot. Maar een schizofrene nar, dronken en losgeslagen, dat was je. Overigens, wat telt zijn de boeken en man, man, wat heb jij gezaaid. Nu je de laatste oog zo ongeveer binnen lijkt te zijn, wil ik met deze woorden van vlees en bloed nog voordat je echt sterft jou bereiken. Opdat er geen misverstanden zullen zijn. Straks aan het graf van Hollands liefste schrijver, maar allee, voorlopig verwennen de Belgen jou met lekkere pinten en chocolade, vette kazen en zoete woorden. Dat stilt de galgenhumor en de hypochondrie, die wrange erfenis van jouw geboorteland. Ach, zwarte raaf, of is het de beloning na je via Dolorosa en in je ouderdom? Een engel keek jou aan, gaf jou liefde. Wie was hij? Waar ging hij heen? Vanwaar die erudite blik? Bij het vallen van de maskers, via het gebroken ijs, geef jij onze warme kruiken uit een mariale moederkoek. De nadagen van jouw vurige leven gloeien zo prettig na als hete kolen. Eenmaal verkoold zullen de honden gaan koeren en de duiven gaan blaffen.
Slechts hier en daar zal men opgelucht ademhalen, maar de meesten zullen in tongen gaan spreken, wanneer jouw Heilige Geest over hen zal komen. Want aan de klank van je milde stem hoor ik al die diepe resonantie van het tijdloze kennen, de kenmerken van een laatste incarnatie, wat betreft onze planeet. Ik zal een parker in je kist werpen en zuurvrij papier, want wie weet waar bijgeloof toe leidt. Beschouw het maar als eeuwige talismans. Zoals dit gedicht waarin ik je even in de tijd terugbreng. O ja, Hugo en Tom waren er wel, maar verder waren er maar weinig mensen. Wat after all toch een goddeloos klote volk, hè? Dat zag je destijds heel scherp. Hun god is zeker een ezel. Literaire liefdelozen, banale egotrippers. Laat ze die miserige balpennetjes van hem maar in hun je weet wel steken. Had de avonden inderdaad maar verbrand. Geen letter op papier geklitterd, want ze waren het allemaal niet waard. De ondankbare krispelhonden. Ware parels voor ware zwijnen. Ach weet je, het zwijnt hier lekker verder en in de verre toekomst ligt half Nederland onder water. Wordt het nog drukker op die andere helft? Zal me een teringherrie geven? Nog meer geconcentreerde uitlaatgassen, neurotische botsauto's, primitieve stammenoorlogen, absolute taalvernoedering, geen hongerige zwerfhond die nog naar een boek van jou verlangt, laat staan er nog één kan vinden. Schrijvers zijn letterlijk fossielen geworden. Alles moet snel en direct, qua beeld en geluid. Ook lezers worden fossielen. Er komt een generatie die zich het gedrukte woord niet meer kan herinneren, zich er geen voorstelling van kan maken. Deze bizarre aarde draait dol door dolle mensen, hebzuchtige, aan techniek verslaafde, antinatuurlijke krachten in deze oerdomme robotmensen, die de aardbol naar de kloten brengen. Als er geen gedegen verzet optreedt, als er niet in één iemand een wijze vonk ontstaat, die de kroontjespen oppakt, de inkt ten goede gebruikt, die net als jij, meesterschrijver Gerard Reve, de natuur weet te redden, via daadkrachtige kunst.